wil ik je, kies dan voor mij. Ik denk dat ik hem wel aardig ga. Terwijl ik viel hem een beetje. Pleegt erop. De pleegt erop. Ropt. Nou, niet lekker. Hoi! Goeie, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Vergeet het te abonneren en het beltje onder te zetten. En nog een blauwtoen kom heeg. En download het chill-app voor op je tablet als telefoon. Zaken naar squallen, Jouke is aan het werk. En Ildau is even naar Beppe Klaasje. Dan heb ik de handen even vrij om mijn theater- en muziekgebeuren aan te gaan. Ik zal nog de laatste hand doen aan het nummer van de vlog. Even bij de man hoe lezen hoe en wat. Er binnen wat voorbeeldjes. Kan ik wel even jaren letten. Dus gitarist had even een soort van intro en outro maken. Voor het nummer. En dan zien we dat opnemen kunnen. Ik zie hem een stukje jaren letten. Het is een beetje... Nou ja, het gaat dan even om het intro natuurlijk. En dan moet de bas er nog bij en de drumstel. Ik zal niet een keer letten. Nou, hier nog een oorvoorbeeld. Dus dit weer hier. Dit zie je direct nog. Nou ja, dan kunnen we kiezen. Maar we even zien wat het mooiste is. Ik denk dat ik die eerst iets frisser vind. Ik denk dat dat hem wordt. Daarnaast ben ik bezig met een nummer schrijven met Johan. Bij hem beter bekend als Jack Bottleneck, denk ik. Ik heb altijd een prettig contact met Johan. We hebben beide met een nekhernia zitten. Ik ben aan het opereren. Jack net. Maar nou, die nekhernia vertel ik later nog wel eens wat. Maar ik daar vraag je wel heel veel contact. Maar door die nekhernia hebben we wel echt een goede connectie gekregen. En ja, op muziekvlak vind ik het natuurlijk ook geweldig om elkaar wat nummers jaren te laten en elkaar te inspireren. En wat denk je jaren, hey, wat vies je van, wat vies jij van. Maar wie nou dus ik een nummer op televisie en ik stuurde hem dat linkje en ik zei, hey, dit kan je wel herkennen. En dat werd hem het volgende nummer. Nou ja, het nummer komt je vast bekend voor. Ik zal er even aan de slag. Dus ik zal proberen het nummer in het Fries goed te zetten, maar wel dat de inhoud bestaan blijft. Dus, want het is een nummer natuurlijk maar heel vol gevoel. Dus dat wordt nog wel even een dingetje. Maar ik zeg ze dat ik persoonlijk vind, hun nog hier een stukje in het Nederlands zien. Is echt leuk. Maar ik denk dat het Fries wel wat meer onstuurt bij het Frans. Ik let je maar misschien wel een stukje jaren. 20 minutes later. Ik ga het hier nog schreeuwen. Zoals altijd ben ik dan net heel tevreden, maar een beetje om het tussenstukje wat ik ontnoten heb jaren te letten. Ik denk dat is misschien wel leuk. Het hoeft ik net in één keer een bobbeslag te wijzen natuurlijk. Maar de kern is er wel, denk ik. Ik zal eens even een stukje jaren letten. Keer net bij mij wij, brekt mijn het net weg, blijf dit keer toch bij mij, keer net in eigen wij, kroep mij nog eens om, want de iedere morgen, ik hier bij dij, hij twaalf in, viel sto dan met wat ik viel. Dat is toch bij mij jest, liefste, mijn het. Keer net bij mij wij, keer net bij mij wij, keer net bij mij wij, keer net bij mij wij.
Maar ik die daar zeer, keer op keer, zocht mijn lot bij een oor, je leefde mijn lust. Ik nam mij verliefd, mijn allerliefste van, ik dacht ik bloot word, wat ik het toch. Ik zucht nou in, dat ik net zonder die ken, net zonder die wil. Maar de kar is ondij. Geen het bij mij bij. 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 Komt de vrouwelijke partij, minste ik dan. Wat als ik nou ging, heel vier van je, jouwt mij dat rest, is het dan stil, doch het dan je zeer, viel ik mij vrij, is uw liefde oer, is het uit het vuur, mis ik tijd dan net, en goes mijn het, trainen oer de vlier, hangen in het hier, wat als ik nou ging, wat als ik nou ging, wat als ik nou ging, wat als ik nou ging. Maar wil ik hier, kies dan van mij, doe je niet te keren in zinnenjacht, onder de Rijn, chipt in het bos en de west op de wien. Dus wil ik hier dicht bij jij, hij dan die leefde, alleen maar ik. Wat als ik nog ging, wat als ik nog ging, wat als ik nog ging, wat als ik nog ging. Ging het bij mij wij, trek mijn het net weg. Wil dit keer dags bij mij, ging net in eigen wij. Roep mij nog de zon, honte, hier een mond. Ik jij bij jij, bij twaalf. Viel sto dan net, wat ik viel. En op de jerk was sto bij mij jet. Leeste mijn hert, ging net bij mij wij. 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 Ja. Nou, dat laatste stukje dan te jaren. Ik denk dat ik hem wel aardig ga. Terwijl ik viel hem een beetje. Even schim. Ja, hier en daar nog wat centjes dit een beetje oorsmatten. Maar ik denk dat ik de kern nog ga. Nou, ik ben eens keer. Dan ga je nog tips of tricks. Ik zal hem eens even terugspelen naar Johan. Hier had hij nog wat wit. Hoe en wat. En dan zullen we zien dat het wat wordt. En dan hebben we weer een leuke middag. Moana gewoon om even te scrollen. Dat is ook altijd goed. Even pauze. Ik ga even Ilda bijtanken. Plicht erop. De plicht erop. Ropt. Nou, gaat lekker. De plicht ropt. En dan vanmiddag zoek ik mijn zusje helpen. Maar nou ja, die ben aan het verhuizen. Dus ik weet er wat van taken had ze van had. Maar dan zullen we bij hun in het neerhuis dwalen. Zien wat er al je gebeuren maat. Blijf maar hier nog met. Ja, zeker. Zei ze al. Ik denk het niet. Maar haar is wel een keer leeg. Wat ga je dan spul, man? Zus, doe dat kleedje. Ja, mij? Ja, nou, doe dat kleedje nou even overal. Masje. Maar we willen ook wel net. Nee. Maar we willen wel een stroom maar heel hellen. Maar er kan een touwtje in helpen. Een touwtje. Met
schildersteepje. Ja, we hebben schilderstepen. Wij zijn schildersteepje. En we zo hier. Ja, dat is... Was dit nog bij het oren? dit is net Duplo. Zodat alles beeld wordt. Dit is van het Chibber. Die mist het er al. Die mist het er al. Die zei al, ik wil even zakken aan. Hoi. Nou, deze neem mij. Welke neem bij mij? Roos, die wil wel lekker. Hier een broeski. A few moments later. Nou, het Chibber, jongen. Die trekker hebben we voelen even. Ik heb een mooi platje. Ja. Ja. Nou. Ben je hier even heel? Nou. Zou ik even pakken, hè? Nou, ze krijgt er boven. Wie komt nog heel veel, joh? Nou, dat is al. Nou, goed hè? Maar dat is wel leuk, dan kan dat even beeld worden. En dan wordt al dit Duplo hierin. Ja. Dat past, hè? Mooi. Past heel mooi. Past heel mooi. Niks meer onderaan. Niks meer onderaan. Nee. Masterchef. Nou. Die maakt het net zo uit. Ja. Het rint zoals het rint en ekkel rint het uit de haan. Denk erom, heuveltjes. Oeh, hermintjes. Ja, dat is mooi. Gaan we alles nog? Ik jij het bloed. Ik jij het bloed. Alle mensen, het is niet. Misschien wel wel stijl erin. Oh my goodness. Aan alle Duplo weer in water. Alle Duplo weer de hasses. Mijn memmetje maakt. Ja, mijn mensen. Dat haar. Ik denk wel dat het helpt, maar mijn linkerhand dus. Sure. Stel je voor dat ik dat losleg. Dan gaat het mis. Oh. Dat weet goed. We zijn er. Zo dat aan even fokken. Hoekje, draai allemaal in. Ach, al die rotzooi eraf. Mannen. Heb je nog? Hey, dat kist toch heel goed zelf? Makkelijk zo'n vuilstort dus. Krijg wat. Handig zijn Heidi. Anders dan Heidi. Handig zijn Heidi. Zo pa. Ja, maar er geen toeter op zit nou, hè? Ja! Gaat op het dakje in. Haha, Marty, jongen! Wat er hem tegenaan, dan spuit het er weer eens op. Doei! Hoi! Ik ben dan echt door de hazen. Oh joh. Ik denk dat het wel kan. Ik denk dat het echt oké, maar ik wil net proberen in. Ja, ik bedoel het echt. Cheap. Meest eens kijken. Ja, dit werkt perfect. Nee, dat is heel mooi. Ik zal er slaan helemaal. Blijf. Zo, wat was dit dan? Moet ik er meer omhoog? Nee. Nou, mooi. Zo, de beide benches weer ophellen bij Beppe Klaasje. Hier lijkt Illy. Hoi Ildo.
Hey. Hi Wiepke. En Saak het lekker boetenbord, dacht ik. Zat te zien als een jas. Lekker in het drek. Heerlijk man. Lekker even naar. Dus een beetje opknap, vriend. Nee? Wist vannacht ik nog wel wat misselijk, hè? Ja man. Wel wat misselijk. Bah. Saak het hield het een beetje in de buik. Dat is wel een beetje schande. Nou, rustig gewoon aan nog, jongen. Hè? Ja. Nou, Saak zal even gitaar spelen oefenen. Dus ik aan het eten, meidje. Dan rennen we even hierheen. Zo. Ja, jongen. Zo. Nou, vond je dit nou een leuke vlog? Abonneer je. En zet het beltje om. En vergeet ik net om een blauw toenke omheen te gaan. En download de Chill app voor op je tablet als telefoon. Doei! Piep piep!